zenuwen hier en hier door de keel van het Belgische kamp. En Fred, hele goede start voor Fred. Prima reactie en hij komt fantastisch uit het water. Hij komt al een kleine halve meter voor de Hongaar. Gaat perfect. De eerste 15 meter vond ik fijn, dat vind je al goed, dat vind je erop. En gaat zonder twijfel al de eerste keren. Frederik war einer der, wo man wusste, der gibt Gas. Also das wird schwierig ihn zu schlagen. Fred de Burggraven. 28-73 ja, ja. Waren de tijden van de 28-23, ja. Sneller dan we verwacht hadden. Het Belgische record is 28-1. Hij verbreekt bijna het Belgische record op de eerste 50 meter. Perfect! Fred de Burggraven. Ja, maakt zijn reputatie waar. Ik ben niet aan de 5 centimeter van kijken naar die klok. Wat? Kan niet, en zo'n schoenen. Wat doet hij nu, jong? The walls are shaking. Where you hear the crowd going crazy, and there's no TV's on deck. So what happened? What happened? En dan zie je eerst zijn naam, en dan zie je wereldrecord. En Hans die tribune, dat was dus wel eerst stil. En dan, ja, dat was een applaus en een geroep. En, ja. Super geconcentreerd zat hij erbij voor de start. Als hij al iets zag van wat er rondom hem gebeurde, dan liet hij het toch niet merken. Die nog recht staat is Fred de Burggraven, nu voorover. En we zijn weg. En een prima start, net zoals vanmorgen. Dus kijken of hij weer ver voor iedereen uit het water komt. En behalve Jeremy Lien, zoals verwacht, kan de eerste 25-5 blijven. Fred de Burggraven, dansend op het water, net als vanmorgen. Geeft alles, maar de concurrentie is groter ook dan vanochtend. In de baan naast de Mark Barneke, de Duitser, die ook het Duitse record verbeterde vanochtend. Jeremy Lin gaat mee. Fred gaat toch als eerste draaien. Ja, net boven de splittijd van vanochtend, 500ste van een seconde, zal hard gaan. Maar Fred kan het tempo opdrijven, de frequentie moet hoog in. Fred de Burggraven gaat hij als eerste wel goud halen. Hij hangt op top. Fred de Burggraven, fantastisch. Hij gaat nog weg van de concurrenten. Ze halen hem niet meer terug, ja. Jeremy Lin en Fluitenmaak zegt er vanaf Gaastra hier achter ons. En nog gek, Fred gaat. En nog Fred. Ja, hij gaat het toe. Fred de Burggraven, ongelooflijk. Hij gaat het dood. Gaat dood. Jo, 500 ja, we hebben het. We hebben het. Oeh, het was spannend. Nooit heeft een Belgische zwemmer of zwemster dit gepresteerd. Een gouden medaille. Voor de National Anthem of Belgium. De nationale feestdag was nog maar goed 2 uur oud, of we mochten al extra 4 zijn. Fred de Burggraven, 23 jaar oud, wint voor ons allemaal een gouden medaille.